Ik zit liever thuis. Ik ben voor de zoveelste keer in elkaar geslagen. Ik wil oprecht niet meer naar school. Ze is vreemd gegaan met mijn beste vriend. Hij dwong me om een foto te sturen. Ik schaam me over mijn eigen lichaam. Ik durf niet meer met vrienden op stap te gaan. Ik heb mezelf pijn gedaan. Ik voel me alleen. Dit zijn berichtjes die ik in het afgelopen half jaar heb moeten ontvangen. Naast een hele hoop leuke, positieve dingen, merk ik toch dat veel van jullie toch niet helemaal lekker in jullie vel zitten. Iedereen heeft wel eens wat meegemaakt. Zo heb ik ook wat meegemaakt. Ik heb namelijk 3 jaar geleden een best wel heftige eetstoornis gehad. Ik kreeg niks door mijn keel. Ik ben 7 kilo afgevallen in 3 weken. En het ging niet zo goed met mij. Nog steeds heb ik daar wel eens last van. Als ik veel spanning heb, moet ik kokhalzen en krijg ik moeilijk eten weg. En daar schaam ik me voor. Dat vind ik lastig. Maar in de tijd dat het zo heftig was, heb ik goed gepraat en veel gepraat. Zowel met een psycholoog als met vrienden, mijn vader en familie. Dat heeft mij geholpen om mijn zelfvertrouwen weer terug te krijgen. En ook al heb ik er af en toe nog last van, durf ik het te vertellen tegen de personen waar ik mee ben. En kan ik mezelf er veel makkelijker en sneller overheen zetten, waardoor ik er voor de rest geen last meer van heb. En dat is voor mij ook de reden waarom ik de Twitch hulplijn ga starten. Zoals veel van jullie waarschijnlijk weten, heb ik de Twitch hulplijn op al mijn socials gegooid. En is het duidelijk dat je een mailtje kan sturen naar de twitchhulplijn@gmail.com. Deze ben ik gestart omdat ik vind dat iedereen zijn of haar verhaal moet kunnen doen. Is het iets groots, is het iets kleins? Je moet gewoon de kans hebben om het ergens naartoe te delen. En daar is dan de Twitch hulplijn voor. Ik zit al heel lang op dit idee. Omdat ik al veel meegemaakt heb in mijn leven, denk ik ook wel dat ik iemand kan zijn die jullie zou kunnen helpen. En de berichtjes die ik in het begin van deze video heb voorgelezen, zijn ook allemaal berichtjes van mensen die ik op dat moment ook heb geprobeerd te helpen. Alleen dat is soms lastig. En ik weet ook dat de mensen die dat hebben ingestonden niet de enige zijn met die problemen. Dus vandaar dat ik het wat groter wil doen. De Twitch hulplijn wordt namelijk een talkshow. Een talkshow waarbij ik samen met een andere streamer of een professional mailtjes die jullie insturen ga behandelen. Het allerbelangrijkste vind ik vertrouwen. En daarom zijn de mailtjes die jullie insturen compleet anoniem. Niemand, behalve ik, zou die mailtjes lezen. Ook al ga ik de mailtjes behandelen met iemand anders, zullen hun nooit achterkomen dat jij dat mailtje hebt gestuurd. En of we het wel of niet bespreken in de talkshow, heb je in ieder geval je verhaal kunnen doen. Je hoeft je geen zorgen te maken dat ik een actie ga ondernemen naar middel van het mailtje. Ook al wil ik dat heel graag, je weet mijn antwoord. Zoek hulp. Hier in de beschrijving zullen hulplijnen te vinden zijn als jij een hulplijn nodig hebt. Ik vind het belangrijk dat wij dingen op open kaart leggen die nu als taboe worden gezien. En dat is waar de Twitch hulplijn voor is. Is dat je gewoon kan en durft te vertellen wat er aan de hand is. En ik merk op dit moment dat heel veel mensen dat niet willen of durven. Het is niet erg als jij je schaamt over jezelf. Dat heb ik ook gedaan. Iedereen, denk ik wel. Het is niet erg als jij niet weet wat jij wilt doen later. Maar zit je hiermee, lucht dan je hart en stuur een mailtje. Dan kunnen wij het er tijdens een van de afleveringen over hebben. En misschien kunnen we jou wat tips geven waardoor het misschien beter gaat. De Twitch hulplijn is er om je te helpen. Dit wil ik doen door mijn positiviteit en mijn creativiteit en ook door mijn doorzettingsvermogen. Dan wil ik nog even zeggen, ik ben natuurlijk geen professional. Ik spreek alleen uit mijn ervaringen en uit mijn gedachtes. Dus alles wat ik zal zeggen, zal niet per se hetgene zijn wat je moet doen. En zoek altijd professionele hulp. Daarom lijkt het mij ook heel erg leuk om dit samen met professionals te doen, zodat ik ook van hun kan leren. Over mijn eigen problemen, maar ook over die van jullie. In het begin van deze video heb ik iets gedeeld wat ik eigenlijk nog nooit eerder heb gedeeld op het internet, omdat ik me ervoor schaamde. Maar ik vind wel dat het een wisselwerking moet zijn. Ik moet ook mijn dingen aan jullie kunnen vertellen, zodat jij ook weet dat jij jouw dingen met mij kan delen.
je mailtje mag alles zijn. Je mag ook positiviteit geven. Je mag mensen je eigen leermomenten delen. Je mag ook een mailtje sturen met wat jou heeft geholpen door een moeilijke tijd. Waarom jij beter bent geworden. Deel dat ook vooral, want dat vind ik ook heel erg belangrijk om te weten. En daar kan iemand die in ook dezelfde situatie als jou heeft gezeten heel veel van leren. Dus deel ook alsjeblieft dat. Deel wat jou heeft geholpen. En dan komen we er samen sterker overheen. Stuur dus een mailtje naar de twitchhulplijn@gmail.com. En ik hoop jullie snel te zien bij de allereerste aflevering. Ik ben er druk mee bezig, zodat we het zo goed en professioneel mogelijk kunnen doen. Maar ik ben ook gewoon een kleine YouTuber en streamer. Ik doe gewoon wat ik kan. Ik wil de mensen die mij al een mailtje hebben gestuurd bedanken. Voor het vertrouwen en voor het openen van jouw verhaal. Hiermee kunnen we andere mensen ook helpen. Ik heb heel veel respect voor je en het komt goed. Ik heb heel veel leuke, positieve en lieve reacties gekregen op dit concept. En ik hoop echt dat ik mensen kan helpen die het nodig hebben. Deel deze video ook met mensen waarvan je weet dat die in een moeilijke situatie zitten. Geef ook hun een mogelijkheid om een mailtje te sturen en erbij te zijn bij de eerste aflevering. Dankjewel in ieder geval. En zoals ik altijd zeg, like, abonneer, reageer. En tot de volgende keer.